Zodat de bedacht is dat ik het meisje op de televisie en op mijn telefoon dat er een orkaan in Amerika komt en ik een orkaan hier in Nederland komt. Dat is toch verschrikkelijk. Orkaan Milton is onderwijs naar Amerika en wie krijg je in Friesland? Friesland. Ik maak het wel. Ik maak een overlevingspakket met. Een tas. Een tas. Nou, goeiemorgen. Ik ben hier in Haas. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog, maar deze keer in Haas. Want we hadden weer opnames van Chill International. En deze keer gaat het over rampen, natuurrampen. Nou, hebben we dat in Nederland net een heel soort. Maar ik ben ook het orkaan geweest in Amerika en dat soort dingen. Maar hier in Haas is deze keermorgen. En die is wel heel wichtig, want stel het wetter komt heel heet te stingen. Nou ja, dan keert dat wetter. Dus wij laten een beetje zien van dat Nederland heel goed is in het keren van het wetter. En mij inderdaad sluizen en keermorgen en dat soort dingen. En je dus opnames van Chill International. Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Ja, dat is ook best leuk, hè? Dat is echt heel lastig. En jongens, gelukkig hebben we hier in Friesland echt een feestje. Hier in Haas stiert een keermorgen. In Haas beschermen als het wetter heel heet komt. Ja, dat nog even daarop ingaan, want ik keermorgen dan dood. Ja. Ja. Daar. Dan loop ik iets verder in. Ja. Dus channel, de keermorgen. Zijn heegweg. Zie je? Streamen van Friesland. Voor de camera's niet. Oh ja. 29% van Nederland. Sorry, mijn fout nog een keer. Camera loopt. 29% van Nederland lijkt op NAP. NAP betekent normaal Amsterdamse pijn. Yes. Mooi. Oh, geweldig! Dit is maar nice. Orkaan Kirk, hier al dus voorbij. Ik ben gewoon veilig. Nee, dit is toch. Ietsjes te. Iets te. Oh, gelukkig. Oh, gelukkig. Oh, kan ik ook niet doen. Dan kunnen we wel Ik recht. ga me druk maken om neer. Ja. Dit is wel leuk, toch? Ja. Oh, gelukkig. Ja. Yep. Oh, gelukkig. Orkaan Kirk, niet al dus voorbij. Ik ga me druk maken om neer. Nou jongens, we hadden de opnames hier in Haas, die staan erop. Sven gaat nog even een paar shots maatje van de keermorgen en zulke soort dingen. Maar mijn stukje is hier. Maar wie ben er dan net? We zullen ook nog naar mijn huis staan en daar hebben we ook nog wat opnames. En ja, wel heel leuk om dit te doen. Leuke proces. Nou, die maatje alles even klaar. We doen nog even een bakje koffie. En dan gaan we hier nog even wat shots opnemen. Zodat we bedacht is dat ik het meisje op de televisie en op mijn telefoon dat er een orkaan in Amerika komt en ik een orkaan hier in Nederland komt. En dat ik me daar klaar voor. Maatje zegt maar een heel survival pakket, bilkensziekje. Dat idee een beetje. Dus dat gaan we aan opnemen. Hé poes. Jij. Jij. Dus ik surf naar de televisie. Televisiebakje naar handen. Dan maak ik een schotjes gaan zitten. Ja, Blu-ray zit dit. Dat is echt een mooi shot trouwens. Perfecte lichtinval. Oh, dat is mooi. Met een chili-jacht vuur ik. Nee, een beetje chillot, maar wel een hele mooie chillot. Dat ken ik. Oh, Soms ken ik. soms kan het. Nou, dat moet genoeg zijn. Zou iets? Dat moet genoeg zijn, ja. Staat erop. Goh, zwem op de beetje, dit moet je. Cool. Oké, we gaan nou opnemen dat ik een heel, ik zou zeggen feestpakket, pretpakket, maar dit is een Ja. ja, een overlevingspakket wil ik ziek. Ja, heel tof. Oké. Ja, dan is een beetje paniek. Dus Milton en Kirk. Ja. Ja. Milton is Amerika, Kirk is Nederland. Camera begint. Dit is toch verschrikkelijk. Orkaan Milton is onderwijs naar Amerika en wie krijg je in Friesland Kirk? Ik maak het wel, ik maak een overlevingspakket meidje. Een tas. Tas. Een radio. Mocht er mij zeggen, dan kan ik dat hier op je.
EHBO-kit. Iden. En Ik ga met hem terugkijken. Ik vind het eigenlijk best wel leuk dat ik een beetje meeloop en dat echt gewoon chaos is. ja, want het is een chaos in mijn hoofd natuurlijk op zo'n moment. Even kijken of we alles een beetje scherp meegepakt hebben. Dat is wel... Anders doe ik hem nog een keer. Ja, we besloten last minute dat ik dit wilde doen. Oké. Ronde 2. Oké. Dan zet ik dus zo hier nou. Dat is de rest van natuurlijk. Zo. Oké. Milton en Kirk. Milton en Kirk. Oké. De oefening hebben we gehad. Ja, dat heb ik over de generale repetitie. Ik draai. Dit is toch verschrikkelijk. Orkaan Milton? Nee, sorry. Ja. Ik stotter vlot al. Ik vind een beetje stotteren is niet heel erg. Oh nee, dat is op zich Je komt niet uit je woorden, denk ik. Nee, ik ben gestrest natuurlijk. Oh, oké, ja. Oké. Nou, dat is weer mooi. Oké. Camera loopt. Jongens, dit is toch verschrikkelijk. Orkaan Milton komt op Amerika aan en wij krijgen hier orkaan Kirk. Ik maak wat waar. Ik maak nog een levenspakket, maatje. Een tas. Een tas. EHBO-kit. Een tekken die je warm houdt, weet je wel. En voor zelfs een radio, dat ik alle nightjes bij houden. Zaklamp met batterijen. En Iden. Heel wichtig. Lampje. We missen het lampje nog. Ja. Ach, dit is zo leuk. Ja, die moeten we nog wel even. We doen het nog een keer. We doen het nog een keer. Camera loopt. Dit is toch verschrikkelijk. Orkaan Milton is onderwijs naar Amerika. En wie krijg je in Friesland? Friesland. Camera loopt. Dit is toch verschrikkelijk. In Amerika krijgen ze orkaan Milton. En wie krijgt hier orkaan Kirk? Ik maak het warm. Ik maak een levenspakket met een tas. Oké, laten we hem terugkijken. Voor mij was hij iets te lang. Iets te lang, ja. En de deken was het. Ach, verder tekken. Krijgen. Orkaan Milton komt op Amerika aan. En Kirk op Friesland. Kom uit Friesland. Ja. Oké. Het is haast. Ja, ik heb haast. Ja. Net te uitgebreid. Nee. Nee. Camera loopt. Dit is toch verschrikkelijk. Orkaan Milton is onderwijs naar Amerika. En wie krijgt hier in Friesland orkaan Kirk? Ik maak nog een levenspakket, maatje. En snel hè. Een tas. Zaklampen met batterijen. Een tekken. En een EHBO-kit. Iden. En Ik denk dat hij goed was. Maakt niet uit als hij het vergeet. Wat zou hij ben ik vergeten? weer? De radio. Oh, chips! Ja, die kan nog in de volgende scène als het moet, want ik vond hem te leuk. Voor mij, Hij ging wel heel leuk. voor mij ging hij te goed om hem niet te gebruiken eigenlijk. Dit is even chips. Ja, maar ja, de man ging weer naar huis. Goh, dan is het toch soms wel lastig. We zijn van, dit laatste stukje stiert er samen op. Is heel makkelijk. En dat bleek dan toch het lastigste te wezen. Ook omdat het natuurlijk een beetje spontaan moest. Dat er achter je oren met de camera. Maar dat maakt het denk ik wel heel leuk en grappig. Maar het wordt ook leuk wezen dan. Nou ja, en ben je nou heel nieuwsgierig naar hoe het zo'n video nou uiteindelijk wordt? Als squallen zijn, kiest hij dus ommelden voor Chill. En Chill International filmpjes kiest ook vinden op YouTube. Dus wil je hem eens action? Vreeg gewoon die meester of juf, dat je hem er op mij kennen. Of
check thuis op die YouTube. Maar echt heel leuk voor de oren. Dus ik zou zeggen, check het even op YouTube. Chill International. En ja, deze komt binnenkort ook online. Ja jongens, ik zal even wat spullen oprijden. En dan zal ik mijn ildoutje weer uit squallen hellen. Van nou zoek ze, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen. En via het net de chill te downloaden van die tablet of telefoon. En een nightshitsvlog. Hey hoi.